2 keer dijs stiegen zowat 50 jachtvliegtuigen op van de vliegbasis in Ljouwert. 2 weken lang alle werkdagen weer. Boppen benamen de Noordzee wordt in een gebied van 220 bij 330 kilometer traind op verschillende disciplines. Zo werden er severe doelen op de groen aanvallen en werden situaties likers bij eerdere missies in Afghanistan nijspelen. Daar zijn we met name bezig met het helpen van de grondtroepen en het foto's maken, onderzoeken van of er bermbommen wel of niet zijn. Een jachtvliegtuig is een heel complex vliegtuig met heel veel verschillende missies. En een van die missies is ook het beschermen van andere vliegtuigen die geen zelfbescherming hebben. De oefening wordt al zo'n 1992 gehouden, maar ik koer de laatste 2 jaar net terug in. Vanwege een jiskewolk bij IJsland en een missie in Libië. Nu oefenen er onder andere Poolse, Noorse, Belgische en Duitse taarstellen. In totaal dogen er zo'n landen om mij. Neerjeder wie de oefening in Ljouwert zagrut. Er binnen deze week meer dan 800 gasten op de vliegbasis die het onderbracht binnen in hotels rondom in de provincie. In heel Europa wordt liek als in Nederland bezuinigen op defensie. Mij daarom kiezen een soort landen er nou voor om dicht bij huis te oefenen. Zo worden kosten van transport van materieel uitsparen. We hebben wel dit jaar heel veel aanmeldingen gehad van mensen die heel graag mee willen doen aan deze oefening. En dat is alleen maar een goed. Waarschijnlijk ook omdat we voorgaande jaren deze oefening ook georganiseerd hebben. Dat is allemaal goed gegaan en mensen hebben gezien dat er hele waardevolle training uit is uitgeschaald van deze oefening. Frisian Flag wordt nog ont vreed oer een weekend.